is de poes? Ik zag hem net nog. Hij zei miauw. Ik hoorde het toch. Waar is hij nou? Waar is de hond? Hij was net hier. Hij zei nog waf. Waar is dat dier? Ik vind jou aardig. Ik vind jou lief. Ik wil je aaien. Kom terug alsjeblieft. Waar is de muis? Ik zag hem net nog. Hij zei piep. Ik hoorde het toch. Waar is de vis? Hij was net hier.